my words fall short. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often do. Every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is an hallelujah, hallelujah. And I know it not much, something else fit for a king. Expect for a heart singing hallelujah. Hallelujah. Laten we met z'n allen zingen. All my words fall short. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often do. Every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. And all that I have is hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but nothing else fits for a king. Except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response. I've got just one move. With my arms stretched wide, I will worship you. And I throw up my hands and praise you again and again. It's all that I have, singing hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah. One more time. Hallelujah. And I throw up my hands and praise you again and again. It's all that I have, singing hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, that nothing else fits for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord.
my soul, don't you get shy on me. Lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul. So come on, my soul, don't you get shy on me. Lift up your song, you got a lion inside of those lungs. So get up and praise the Lord. Come on, my soul. So come on, my soul, don't you get shy on me. So lift up your song, 'cause you got a lion inside of your lungs. So get up and praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. We magnify your name, Jesus. I will praise your name. I praise your name. I praise your name. Come on, rock, rock, my baby. Oh, praise your name, Jesus. We worship you, Jesus. Praise your name. Shikira la bakara la baza. Praise your name. Unbeat them, unbeat them, unbeat them. Praise, praise Let's worship Him. So I Throw up my hands and praise you again and again. It's all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but nothing else fit for a king. Except our heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again. It's all that I have is hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, Come on, sing one more time. I throw up my hand. so I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but nothing else fits for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I don't want anyone else.
and I don't need anything else. 'Cause you are my one thing. 'Cause you are my one thing, and I don't want anyone else, and I don't need anything else. 'Cause you are my one thing. 'Cause you are my I don't want, and I don't want anyone else, and I don't need anything else. 'Cause you are my one thing. 'Cause you are one more time. I don't want anyone else, 'cause I don't need anything else. 'Cause you are my one. 'Cause you are my one thing. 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 I speak, give me Jesus. Give me Jesus. 'Cause you can have all this world. 'Cause you can have all this world. Give me Jesus. Give me Jesus. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. Thank you, Jesus. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Kami Heer. naikkan pujian dan syukur kepada We geven u Tuhan, alle dankzegging, sebab Tuhan baik. want u bent goed. Malam hari ini Tuhan Yesus, Deze avond, Heer, kembali lagi kami mau belajar dari kebenaran firman. willen we verder gaan met de waarheid van uw woord te Hari leren. Tuhan, berbicaralah dalam setiap Kom kehidupan Heer, kami. wilt u tot in ieders leven spreken. Ajar kami mengerti akan kehendak. Leer ons steeds meer om uw wil te begrijpen. Dalam nama Tuhan In Yesus de naam Kristus, van onze Heer Jezus kami sudah berdoa sambil mengucap hebben we syukur. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amen. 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 Puji nama Tuhan, saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer, lieve Kembali broeders en lagi kita zusters. belajar dari kebenaran Wij firman willen verder Tuhan. gaan met te leren uit de waarheid van uw Dan het woord. judul firman Allah malam hari ini En adalah de titel van Gods woord deze avond is Rahasia Besar. Het grote geheim. Rahasia besar. Het grote geheim. Mari kita masuk Kom. di dalam Efesus pasal yang kelima, Laten we verder gaan met Efeze hoofdstuk 5, ayat yang ke-30 sampai ayat yang ke-33. vers 30 tot en met 31. Kita sudah berada di ayat-ayat terakhir dari pasal 5 ini, We zijn bij de saudaraku. laatste versen van dit hoofdstuk. Di dalam ayat 30 mulai di sana dikatakan, En zo bij vers 30 wordt er gezegd. karena kita adalah anggota tubuhnya.
Omdat wij leden zijn van zijn lichaam. Sebab itu laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya Daarom zal een man zijn vader en zijn moeder verlaten. dan bersatu dengan istrinya. En zijn vrouw aanhangen. Of één Sehingga worden. keduanya itu menjadi satu En daging. die twee zullen tot één vlees zijn. Rahasia ini besar. Dit geheim of geheimenis is groot. Rahasia ini besar. Dit geheim is groot. Tetapi yang aku maksudkan ialah Maar wat ik bedoel of wat ik spreek is hubungan Kristus dan jemaat. met het oog op Christus en op de gemeente. Bagaimanapun juga bagi kamu masing-masing berlaku En ieder intussen, ook u en gij, laat ieder voor zich kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri, zijn eigen vrouw zo lief hebben dan istri hendaklah menghormati suaminya. als zichzelf, en de vrouw moet ontzag hebben voor haar man. Saudaraku, ayat-ayat yang Broeders en barusan zusters, saja kita baca di sini De versen die wij zojuist hebben gelezen menjelaskan tentang dasar dari kehidupan hubungan suami dan istri. maakt ons duidelijk hoe een relatie moet zijn, gebaseerd in een huwelijk tussen man en vrouw. Yang pastinya harus dilandasi oleh kasih Kristus. En dat zeker gebaseerd moet worden op de liefde van Christus. Itu yang sudah kita pelajari di Bible study sebelumnya. En dat hebben we voorheen bij de Bijbelstudie ook geleerd. Sebab rumah tangga yang kuat atau rumah tangga itu menjadi kuat dan kokoh Want een gezin of een huis zal sterk zijn bila rumah tangga itu memiliki dasar yang kuat juga. als het huis of gezin ook een sterk fundament heeft. Saya pernah mengatakan Ik heb ooit gezegd bahwa rumah tangga atau keluarga adalah sebuah gereja kecil. dat een gezin een vorm is van wat wij zeggen de kleine kerk. Gereja kecil. De kleine kerk. Sebab arti daripada gereja itu eklesia Want de betekenis van kerk is ecclesia, adalah kumpulan orang-orang percaya yang dipanggil keluar is een samenkomst, een groep van gelovigen die uitgehaald zijn of uitgeroepen zijn dari sistem dunia ini van het wereldsysteem wat er is. untuk masuk ke dalam persekutuan dengan Tuhan. Om zo in te gaan in een gemeenschap met God of leven. Nah, kalau gereja kecil kita atau keluarga kita kuat, En als de kleine kerk, we zeggen een gezin, sterk is, maka gereja, kumpulan orang-orang percaya, dan zal ook de kerk over het algemeen een groep van gelovigen pasti kuat, ook saudara. sterk worden of zijn. Mengapa? Karena Waarom? dibangun di atas dasar kasih Kristus. Omdat het is gebouwd op de liefde of op de fundament van Christus. Nah, kita akan melihat ayat per ayat, saudara. En we zullen samen één voor één de versen lezen. Di ayat yang ke-30 di sana En dikatakan, vers 30 wordt er gezegd. karena kita adalah anggota tubuhnya. En omdat wij allen leden zijn van zijn lichaam. Ini berbicara fungsi dari sebuah kesatuan. En dit spreekt ook over functie dat er eenheid moet zijn binnen lichaam. Ya, sebab setiap orang percaya adalah bagian daripada tubuh Kristus. Want elke gelovige behoort tot een deel van het lichaam van Christus. Dan masing-masing memiliki peran dan fungsinya sendiri. En ieder voor zich heeft zijn eigen functie of zijn eigen rang daarin. Ya, seperti pada anggota tubuh manusia, En zo ook een vergelijking met het menselijk lichaam. ada tangan, ada kaki, Er zijn handen, ada er zijn telinga, ada voeten. mata, ada mulut. Er zijn oren, er zijn ogen en er is een mond. Berbeda-beda tetapi membentuk satu kesatuan. Allen zijn verschillend, of er is verscheidenheid, maar toch vormt allen een eenheid. Masing-masing memiliki peran dan fungsinya En masing-masing. ieder heeft zijn eigen positie en zijn eigen
functie daarin. Nah, semua anggota ini berfungsi untuk melanjutkan misi Kristus di dunia ini. En al de leden, wij behoren tot een lichaam dat een missie draagt of een visie draagt. Sebagai tangan, sebagai Als kaki, handen, als voeten, sebagai mata, als ogen, sebagai mulut, als mond, sebagai telinga, als oren. semuanya itu dipimpin dan dikendalikan oleh kepala, yaitu Kristus. En alles wordt geleid en alles wordt bestuurd door het hoofd, dat is Christus. Itulah sebabnya firman Tuhan berkata bahwa kita semua disebut sebagai anggota tubuh En Kristus. daarom, Gods woord vermeldt dit, dat we allen zijn leden van het lichaam van Christus. Haleluya. Halleluja. Nah, ayat yang ke-31 saudaraku, In vers 31, di sana broeders en zusters, dikatakan, daar wordt ook gezegd, sebab itu laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya daarom zal een man zijn vader en zijn moeder verlaten dan bersatu dengan istrinya, en één zijn of één worden met zijn vrouw. sehingga keduanya menjadi satu daging. En die twee zullen tot één vlees zijn. Ini adalah konsep yang dikatakan di dalam Kejadian 2 ayat 24. En dat concept wordt ook beschreven in Genesis hoofdstuk 2, vers 24. Konsep Alkitabiah Dit is wat wij zeggen, het Bijbels concept. yang Tuhan sendiri yang mengatakannya, En dat God zelf heeft gezegd, yaitu laki-laki dan perempuan akan menjadi satu daging. en dat de man en de Keduanya vrouw, menjadi satu daging. zij één vlees zullen worden. Lalu itu disampaikan lagi oleh Tuhan Yesus di dalam Injil Matius dan Injil Markus. En dat heeft de Heer ook gesproken, staat ook vermeld, evangelie van Matthäus, ook het evangelie van Markus. Yang menyatakan bahwa pernikahan Kristen En dat spreekt, wat we zeggen, over het christelijk huwelijk. adalah penyatuan antara laki-laki dan perempuan. Is de eenheid te willen vormen, of tot eenheid te zijn, en dat is tussen man en vrouw. Yang membentuk kesatuan utuh. En dat zij eigenlijk een geheel zullen vormen. Baik secara fisik ataupun secara spiritual. Niet alleen maar lichamelijk, maar ook zeker geestelijke vorm. Sehingga suami dan istri bukan lagi dua individu En zo zal het zijn yang dat terpisah. man en vrouw niet los of gescheiden individuen blijven, Melainkan satu kesatuan yang hidup bersama maar dat zij een eenheid zullen vormen en samen willen leven. di dalam kasih, Samen in de liefde, dalam tanggung jawab, samen de verantwoordelijkheid nemen, saling melengkapi, elkaar aanvullen, saling menopang, elkaar ondersteunen saling menolong. en elkaar helpen. Inilah pengertian daripada keduanya menjadi satu daging. Dat is de betekenis dat zij twee personen één vlees zullen worden. Nah, di ayat yang ke-32 saudaraku, En dan verder met vers 32. kita broeders en masuk zusters. dalam bagian yang penting dalam pernikahan Kristen. En dit is het belangrijkste gedeelte wat er is, wat er bestaat in elk christelijk huwelijk. Dikatakan di sana rahasia ini besar. Dit geheim is groot. Rahasia ini besar. Dit is een groot geheim. Tetapi yang aku maksudkan ialah Maar wat ik bedoel of wat ik spreek hubungan Kristus dan jemaat. is met het oog op Christus en op de gemeente in relatie. Saudaraku, pernyataan hubungan Kristus dan jemaat adalah sebuah rahasia besar, Alkitab katakan. En zo staat daar een geheim tussen de relatie tussen Christus en de kerk of gemeente. De Bijbel is heel groot. Rasul Paulus sedang menjelaskan En apostel Paulus heeft duidelijk gemaakt bahwa pernikahan anak-anak Tuhan, dat het huwelijk van een kind van God laki-laki dan perempuan, spreekt uit tussen man
en vrouw. yang masuk dalam pernikahan kudus En dat ze samen in het heilig huwelijk binnengaan. menjadi simbolik En het ook symbolisch is. dari suatu hubungan yang lebih agung, lebih dalam lagi. En dat ze een relatie willen aangaan wat veel meer groter is. Of wat veel meer dieper betekenis heeft. Lebih mulia lagi. En veel meer heerlijkheid met zich meebrengt. Yaitu antara Kristus sebagai kepala dan jemaat sebagai En tubuhnya. dan lezen wij ook de relatie tussen Christus met zijn kerk, zijn lichaam. Nah, inilah yang disebut rahasia besar yang menyatakan bahwa jemaat adalah mempelai wanita Kristus. En daarom dit is groot geheim. En wat de Bijbel ook vermeldt van tussen de bruid, en dat is de kerk, Dan disatukan di dalam kasih. één gemaakt wordt met Christus, de bruidegom, één in liefde gemaakt. Serta kesatuan yang mendalam. En dat er ook eenheid is, wordt gevormd zo diep. Ini adalah inti dari iman Kristen. En dit is wat de inhoud is, de betekenis is van het christelijke geloof. Yang melampaui ikatan manusia apapun. Dat alles te boven gaat, meer groter is dan een relatie tussen twee mensen. Hubungan Kristus dan jemaat bukanlah tujuan akhir dari pernikahan di dunia ini. En de relatie of de verbinding tussen de kerk en Christus is niet het einde en zal ook niet op aarde eindigen. Melainkan tujuan tertinggi dari keberadaan manusia. Maar het hoogste doel waarom de mens er is. Pernikahan manusia hanya sebagai bayangan dari penyatuan. En een menselijk huwelijksleven is eigenlijk een symbolische betekenis. Dari umat Allah dan Kristus. Maar dat gaat veel verder. En zo is dit met Gods volk en Christus. Yang digambarkan jelas di dalam Alkitab sebagai perjamuan kawin anak domba. En wat voorgesteld wordt als dat beschreven in de Bijbel over het huwelijk van het lam, zoon van het lam. Dan hubungan ini saudaraku akan mencapai puncaknya. En deze verbinding, of eigenlijk deze relatie, zal ook zijn toppunt bereiken. Pada pertemuan kekal antara umat Tuhan atau jemaat dengan Kristus. Met de ontmoeting tussen het godsvolk en Gods gemeente met Christus. Di mana kita akan melihat Yesus sebagai mempelai pria kita muka dengan muka. Dan zullen wij ook Jezus zien als onze bruidegom van aangezicht tot aangezicht. Kapan hal itu terjadi? De vraag is, wanneer zal dat gebeuren? Di dalam 1 Tesalonika 4 ayat 16 dan 17. En dan lezen we iets in 1 Thessalonicensen. 4 ayat 16 dan 17 di sana 1 dikatakan. Thessalonicensen 4 vers 16 tot en met 17. 16 tot en met 17. Di sana dikatakan oleh firman Tuhan. Zo zegt Gods woord tot ons. Sebab itu waktu tanda diberi. Op een teken. Yaitu pada waktu penghulu malaikat berseru. 1 Tesalonika 4 1 ayat Thessalonicenzen 16. vers 16. Want de Heere zal zeggen op een teken. Bij het roepen van een aartsengel. Dan sangkakala Allah berbunyi. En bij het klank van een bazuin van God. Maka Tuhan sendiri akan turun dari sorga. Zal de Heere zelfs op een teken van de hemel neerdalen. Dan mereka yang mati dalam Kristus En zij die in Christus gestorven akan zijn, lebih dahulu bangkit. zullen het eerst opstaan. Sesudah itu kita yang hidup, Daarna zullen wij die leven, yang masih tinggal, de levenden die achterbleven, akan diangkat bersama-sama dengan mereka. Mereka itu siapa? Mereka yang bangkit dari kematian. samen saudara. met hem. Wie zijn die hen? En dat zijn al diegenen die al eerder
gestorven zijn in Christus. Dalam awan menyongsong Tuhan, ada pertemuan muka dengan muka. Samen met hen op de wolken in een oogwenk weggevoerd worden, de Heere tegemoet in de lucht. En dan zullen wij de Heere zien van gezicht tot gezicht. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama En dengan. zo zullen wij altijd met de Heere zijn of wezen. Jadi saudaraku, Dus broers en zusters, pernikahan gereja dengan Kristus het huwelijk tussen de kerk en Christus, itu akan terus berlangsung sampai di kekekalan nanti. dat zal steeds zijn en altijd blijven en zo tot in de eeuwigheid. Di mana Alkitab katakan dengan jelas bahwa ada perjamuan kawin anak domba. En de Bijbel vertelt ook iets daarover dat er een bruiloftsmaal of bruiloftsmaaltijd zal zijn bij het huwelijk van de Zoon des Lams. Itulah sebabnya gereja sekarang ini harus daarom- benar-benar mempersiapkan diri. Vandaag de dag geldt voor ons allen de kerk. Wij moeten werkelijk onszelf daarvoor klaarmaken. Karena saya harus katakan terus terang kepada kita semua. Voorbereiden, want ik zal u openlijk en eerlijk zeggen. Tidak semua diangkat oleh Tuhan. Dat wanneer het moment daar is, dat niet allen en iedereen door de Heer opgenomen zal worden. Karena di Alkitab dengan jelas mengatakan En de Bijbel maakt het ons ook duidelijk ada daarover. 5 anak darah yang bijaksana Het zijn 5 wijze vrouwen dan 5 anak darah yang bodoh, en saudara. 5 domme of dwaze vrouwen. Nah, kalau kita rohanikan, En als we het dan vergelijken in een geestelijke zin, 10 anak darah ini adalah gereja Tuhan. die 10 vrouwen spreken ook over Gods kerk. De kinderen van God. Kedua-duanya, saudaraku, sedang mempersiapkan perjamuan kawin. De kinderen van God, zij zijn diegenen die zichzelf willen klaarmaken, voorbereiden voor de bruiloftsmaaltijd. Kedua-duanya, baik yang bijaksana Alle twee. maupun yang bodoh. Zowel die 5 wijzen, maar ook de 5 domme of Tetapi dwaze. kita semua mengetahui ceritanya, Maar we weten saudara. inmiddels wat het verhaal is. Yang bijaksana, Die 5 wijzen, mereka benar-benar mempersiapkan diri. zij maken zich werkelijk daarvoor klaar. Mereka punya minyak Zij hebben ook olie dan lampunya. en de lampen. Ya, jadi mereka punya persediaan minyak, saudara. Dus ze hebben iets en dat is olie. Jadi artinya mereka sudah mempersiapkan diri dan sedang mempersiapkan diri. Dus met andere woorden, reserveolie. Nah, Dat is wat de betekenis is van de reserve. sedangkan yang bodoh, saudaraku, Terwijl die 5 domme, mereka punya pelita, ja, ze hebben lampen. tetapi tidak punya persediaan minyak. Maar ze hebben geen reserveolie. Sehingga apa yang terjadi? En zo, wat is dan gebeurd? Ketika mempelai datang, Als de bruidegom zal komen, yang bijaksana, die 5 wijze vrouwen, pelitanya tetap menyala. door de reserveolie blijven hun lampen branden. Sedangkan yang bodoh, Terwijl die dom zijn, pelitanya mati. hun lampen zal straks ook uitgaan. Sehingga mereka harus membeli minyak untuk supaya pelita itu tetap menyala. Zodat zij ook weer ergens uit moeten gaan en naar buiten gaan om een beetje olie te kunnen kopen, zodat hun lampen blijven branden. Mereka mencari, saudaraku. Zij zullen overal zoeken. Sedangkan yang bijaksana sudah diangkat Terwijl degenen die wijs zijn, zij opgenomen zijn. dan masuk ke dalam pernikahan anak domba. En ingaan in de bruiloftszaalmaaltijd. Sedangkan yang bodoh, saudaraku, Terwijl die domme, mereka ditolak. zij geweigerd worden of verworpen worden. Dan inilah yang akan terjadi di akhir zaman En ini. dat zal ook gebeuren in Firman deze Tuhan eindtijd. berkata, rahasia ini besar. Daarom niet voor niets zegt Gods woord, dit geheim is zo groot. Yaitu akan ada pernikahan. Dat daar ook een huwelijk zou zijn. Pernikahan rohani, pernikahan Wij secara zeggen rohani. een geestelijke huwelijk
in geestelijke zin. Yaitu antara Kristus En dat is tussen Christus aan de ene kant dan jemaat. en zijn kerk of gemeente. Tapi jemaat yang bagaimana? En wat voor soort kerk of wat voor soort Jemaat gemeente? yang benar-benar mempersiapkan dirinya. Dat is alleen de kerk die zich werkelijk klaarmaakt daarvoor of zich voorbereidt daarvoor. Berjaga-jaga senantiasa. Laten we allen steeds waakzaam zijn. Miliki minyak Roh Kudus. En dat we die olie, dat is de Heilige Geest, willen hebben of verlangen. Miliki firman Tuhan, penuh dengan firman En dat Tuhan. we ook steeds vervuld mogen worden met Gods woord of Gods woord bezitten Sebagai pelita. als lamp. Firman Allah berkata, Daud Gods woord berkata, zegt, David zegt, firman-Mu adalah pelita bagi kakiku uw woord is een lamp voor mijn voeten dan terang bagi segala jalanku. en een licht op mijn pad. Itulah sebabnya saudaraku, Daarom, broers en zusters, kita semua sedang dipersiapkan oleh Tuhan. wij zullen door de Heer allemaal voorbereid worden of klaargemaakt worden. Sebagai jemaat yang bijaksana. En dat wij behoren of willen behoren tot de wijze kerk. Yang benar-benar sungguh-sungguh mempersiapkan dirinya. Een kerk dat zichzelf klaarmaakt daarvoor met heel hun hart. Satu kali mempelai laki-laki datang, yaitu Kristus. Er zal straks een moment zijn dat de hemelse bruidegom zal komen. Dat is Haleluya. Christus. Saudara Halleluja. dan saya. En het zal moeten zijn dat u en ik, Semua orang-orang yang percaya sungguh-sungguh allen die kepada Tuhan werkelijk in Jezus geloven, in hem geloven met heel hun hart, akan diangkat Zij dalam zullen awan-awan. opgenomen worden in de wolken. Menyongsong Tuhan di angkasa. En de Heere tegemoet in de lucht. Demikianlah kita akan selama-lamanya, Zo zullen selama-lamanya. wij tot in de voor eeuwigheid tot eeuwigheid. Kita tidak lagi dibatasi oleh En waktu, dat we niet meer begrensd zullen worden door de tijd. tetapi selama-lamanya Maar tot in alle eeuwigheid. bersama-sama. Tezamen met de Heer Haleluya. zijn en leven. Inilah Halleluja. makna dari rahasia besar itu. Dit is het nut of de functie van het grote geheim. Yaitu hubungan Kristus Dat dan spreekt over de relatie, verbinding tussen Christus en zijn kerk en gemeente. Lalu di ayat yang ke-33 di sana Verder willen dikatakan we gaan dalam met vers Efesus 5 itu. 33. Bagaimanapun juga bagi kamu masing-masing berlaku. Intussen, hoe dan ook, voor u zal het ook geldig moeten zijn. Kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri. Laat ieder voor zich zijn eigen vrouw zo lief hebben als zichzelf. Istri hendaklah menghormati En suami. de vrouw moet ontzag hebben voor haar man. Sama seperti Kristus sudah mengasihi jemaat terlebih dahulu. Zoals ook Christus de kerk of gemeente allereerst lief heeft gehad. Dia sudah memberikan nyawanya, saudaraku. En heeft zijn leven overgegeven. Mati di atas kayu salib. En het kruis gestorven. Untuk menebus dosa saudara dan dosa Om saya. voor u en mijn zonde te betalen. Begitu dia mengasihi kita. Zo groot is zijn liefde voor ons. Demikian juga jemaat kita, saudara dan saya. En zo ook de kerk, u en ik, Harus takut dan percaya sungguh serta menghormati Tuhan. moeten de Heere vrezen en eren en ontzag hebben, geloof in hem. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Sekali Yesus tetap En Yesus. eens voor Jezus hebben gekozen, we blijven voor Jezus kiezen. Tuhan Yesus memberkati De saudara. Heere Jezus zegent u allen. Mari kita berdoa bersama-sama. Kom, laten we samen bidden. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken Kami u. sudah mendengarkan We firman. hebben iets van uw woord gehoord. Ada rahasia besar pasti akan Er terjadi. is een groot geheim
dat zeker zal gebeuren of geopenbaard zal worden. Di mana ada pernikahan secara rohani. En dat er een geestelijk huwelijk zal zijn. Yaitu Kristus dan En jemaat. dat is tussen Christus, en Kristus zijn dan gemeente. gereja. Christus en zijn kerk. Tuhan, biarlah Heer, kami boleh menjadi laat gereja wij- yang bijaksana. Laten wij willen zijn of willen worden en behoren tot de wijze kerk. Gereja yang memiliki persiapan rohani. En dat de kerk zichzelf ook klaarmaakt in geestelijke betekenis. Gereja yang sungguh-sungguh percaya kepada En Tuhan. dat de kerk werkelijk met heel haar hart gelooft in de Heer. Dan gereja yang menghormati Tuhan. En dat de kerk zal zijn die uw Heer eert of respecteert. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer Jezus. Matraikan En firman-Mu wilt u uw woord di verzekeren dalam hati in kami onze harten. masing-masing. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan En Yesus. die liefde van onze Heer Jezus Christus. Dan persekutuan Roh En Kudus. gemeenschap door zijn Heilige Geest. Menyertai hidup saudara Die dan is saya. met u en met mij. Mulai malam hari Vanaf ini. deze avond Besok. en Bahkan morgen. sampai Maranatha. Tot Maranatha. Tuhan Yesus datang De kembali. Heere Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Kami Christus sudah berdoa sambil hebben we mengucap syukur. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amen. Amen. Tuhan Yesus memberkati saudara. De Heere Jezus zegen u allen.